Ik heb een hele fijne avond en een hele fijne dag gehad. Ja, fantastisch. Super fijne avond. Heel boeiend, ja. Dat je zoveel in één avond kunt zien en ook zo'n bijzondere voorstelling in één avond, ja, dat maakt vanavond wel extra speciaal. 2 jaar hier naartoe geleefd met een droom om hier in Heerlen te kunnen staan en dan zo ontvangen te worden met zo'n geweldig publiek, zo'n goede sfeer, zo'n mooie voorstelling. Als een kind zo blij, echt. Het is een theaterfestival, deze keer in Heerlen, wat best wel bijzonder is. Het is voor de eerste keer. Het Nederlands Theaterfestival is een festival dat werkt met allerlei juries. Die kijken het hele jaar rond, honderden voorstellingen door het hele land. De beste voorstellingen die worden weer gevierd en die mogen weer gespeeld worden. Iets met een gouden randje, zeg maar. Het trekt zoveel mensen om allerhande verschillende redenen naar het theater toe. We proberen zoveel mogelijk verschillende groepen mensen ook te bereiken met het aanbod. En dat gebeurt in dit theater op een ongelooflijk hoog niveau. En vanavond is daar op geen enkele manier een uitzondering op. Al die middelen om kunst te ondersteunen gaan vooral naar één bepaald gebied. En ze zijn heel erg bezig om dat beter landelijk te verspreiden. En hier maken we echt een statement. Ja, zeker als docent stimuleer je leerlingen natuurlijk wel om naar het theater te komen. En dat is natuurlijk zoveel toegankelijker als het in de buurt is. Heel erg de moeite waard. Je moet eigenlijk op de avond dat iets voor de eerste keer gebeurt niet zeggen dat het een traditie zou moeten worden. Maar misschien moet het wel een traditie worden. Zeg, let's go. Ja, wij gaan het gewoon jaarlijks doen. Dus daar zit ik zeker in het publiek. Leuk, ja. Dan zijn we er weer. Heerlen was top. Heel was top, ja.